Deze week in Limbourgeois, amuse wandeltocht in Valkenburg en jacht en wildiner in Klimmen. Valkenburg is dé kerststad van Limburg, of eigenlijk wel van heel Nederland en omstreken. Lokaal sneeuwt het zelfs al een beetje. Wij volgen de Route d'Amuse, dat is een onderdeel van Valkenburg Kerststad. Dan wandel je van restaurant naar restaurant, een stuk of 4, en dan krijg je overal een klein hapje, een amuse. En je drinkt er ook nog wat bij. Ja, het is winter, dat is te merken bij de amuses, want dit is een zogeheten hete bliksem met zuurvlees en dan ook nog een kerstbier erbij. Ja, ik heb net die amuse geproefd, dat is lekker. Maar ja, ik zie ook de prijs, dat op zich hou je er niet veel aan over, denk ik, als ondernemer. Waarom doen jullie dan toch mee? Een beetje om de bekendheid? Ja, absoluut. Wij doen al jaren mee en vinden het ontzettend leuk dat heel veel mensen uit de omgeving, vooral in de dichte buurt, naar ons toe komen. Omdat wij toch op de Kouberg een beetje afgelegen liggen, is het absoluut een aanrader om dan eventjes de Zoete Zoen te promoten. Het is laagdrempelig op die manier in feite. Ja, absoluut. Absoluut. En wie weet dat mensen dan toch heel erg verrast zijn van de zaak en weer eens terugkomen. Ja, we wandelen van de ene plek naar het andere, nu midden in Valkenburg hier. Onder aan de Kouberg. Hè? De Route d'Amuse, hoe lang bestaat dat al? Wat is het principe? Het bestaat het 12e jaar. En het principe is, je wandelt naar 5 bedrijven. Je krijgt bij elk bedrijf krijg je 5 bedrijven. Ja, in elke route. Het zijn trouwens 4 routes tegenwoordig. Ja, ja. En je krijgt bij elk bedrijf krijg je een hapje. Dan krijg je het visitekaartje van dat bedrijf in je mond, laat ik het zo maar zeggen. Ja, ja. Ja, dat is ook hetgeen wat de ondernemer wil bereiken. En de consument is daar gewoon heel hard ingestapt. Het gaat geweldig. En ik zag voor een bescheiden prijs, dus wat dat betreft is dat populair bij de mensen? Heel populair, ja. Heel laagdrempelig. Dus elk moment van de dag te wandelen. Je vertrekt ergens tussen 12 en 4 en je wandelt die 5 bedrijven af. Dus, en daar komen mensen op af? Zijn er een boel mensen die eraan deelnemen? Ja, kun je wel zeggen, ja. Hoeveel zo? Op die 6 hele weken kerstperiode, hè? Kerstperiode zo'n 14.500. Zo, dus, allemaal keer 5 hapjes. Dus dat zijn rond de 70.000 hapjes die de chef staat klaar te maken links en rechts. En ondernemers kunnen de hele kerstperiode niet meer missen, denk ik? Nee, echt niet. Nee, dat is een vitale periode. Dat was vroeger het hoogseizoen in juli. En daar hebben ze nu de kerstmarkt voor terug. Ja, dus het seizoen loopt helemaal door tot volgend jaar. Ja, we maken even een zijsprongetje van de Route d'Amuse. We zijn hier bij de Kerst met kunst in de keuken. Een tentoonstelling en ja, u ziet het al in feite. Mooi gedekte tafels en een kerstboom, maar ook kunst aan de muur. Wat is het hele idee erachter? Ja, Kerstmis, dat is eten. Ja, het hele idee erachter is de kunst. En de kunst is zowel het eten en drinken, de kunst is ook het koken. En de kunst is ook kunst aan de muur. Kunst op de tafel met dat hele mooie Maastrichtse aardewerk. En kunst aan de muur, in dit geval gastronomisch te leven. En ja, die samenhang van dat mooie plaatje op het bord, dat plaatje aan de muur, ja, dat geeft aanleiding tot verhalen. En met kerst is het net belangrijk dat je samen aan tafel zit. Ja, dat je weet wat je eet, dat je goed eet. Ja, en dat je leuke gesprekken hebt. En die combinatie, nogmaals, van dat schilderij, dat schitterende Maastrichtse aardewerk. Ja, dat is hier zo mooi in het Museumland van Valkenburg. En je eet lekkerder uit een mooi servies. Jo,
per definitie. Als één man dat weet, ben jij het. Je eet absoluut lekkerder van een mooi servies. Je drinkt lekkerder uit een mooi glas. Ja, dat is per definitie. Ja, kijk eens aan. Ja. Ja, hier bij de expositie schenken ze ook nog, althans nog zeker vandaag, wijn. En daarbij krijg je dan Limburgs brood, het Valkenburg zelfs, met Limburgse stroop en rommedoe. Ja, een volgende stop op de Route d'Amuse is restaurant Juliana. En hier doen ze dat gezellig bij de open haard, is het niet, maar het open vuur. En dan hier in de tuin, helemaal een kerstsfeer. Wat kunnen we hier proeven? We kunnen hier, u kunt hier proeven een winterstoofpotje met wat krokante aardappeltjes en wat verse kruiden eroverheen. En een lekker warm gerechtje voor de mensen die, en nu valt het nog mee, maar als het dadelijk goed koud wordt in december, dat ze een lekker warm gerechtje krijgen. In de herfst is ook het wildseizoen en in de Villa Proosdij in Klimmen werd een jachtdiner georganiseerd. In alle vroegte trokken een aantal jagers erop uit om in het gebied Klimmen-Voerendaal te zoeken naar onder meer hazen en fazanten. Prettige jachtdag mensen. Ja. Dan gaan we even de jacht aanblazen. Voor Theo, daar gaat hij. Zag je hem? S'avonds werden de gasten voor het diner verwelkomd met muziekklanken van het korps Edelweiss uit Heerlen. Ja, het is uiteraard het wildseizoen, dat is logisch, maar wild, dat ligt ook altijd wel gevoelig, zoals tegenwoordig al zoveel dingen gevoelig liggen natuurlijk van het cetera beesten. Hoewel elk beest wat ze eet, is het een keer gesneuveld uiteraard. Is het überhaupt een thema of valt dat wel mee? Ja goed, het is natuurlijk altijd, je hebt overal voor- en tegenstanders van. Maar van de andere kant is het zo, en die mening draag ik uit, een beest wat in de vrije natuur loopt en op enig moment door een schot gedood wordt, heeft een heerlijk leven gehad en is op één moment weg van deze aardbodem en komt op een ander moment op een bordje terecht. Een beter einde kan een beest niet hebben. En de mensen die hier zitten, een deel daarvan hebben die ook metgejaagd of ze vanmorgen de jagers en vanavond meer de proevers? Nee, het is meer een combi. Een heel groot gedeelte, zoals ik al zei, vorig jaar hebben we het voor de eerste keer gehad. Het grotendeel van de gasten is teruggekomen. Heeft het als goed ervaren en is teruggekomen. En een ander gedeelte is de jagers. En met name aan de tafel daarachter, er zitten een aantal jagers wat vandaag deelgenomen hebben aan de jacht. En zijn tevens vanavond als tafelgenoten. Ik ben zelf ook jager. Ik heb laatst nog gelezen dat tegenwoordig ook meer jonge mensen ook weer jagen. Dus wat dat betreft is het niet alleen het idee van, ja, ik zal maar zeggen, de oude veteranen. Nee, dat klopt. Het zit nog goed. Het is toch, tegenwoordig is het toch weer een trend dat de jeugd en met name en zelfs ook de vrouwen, ook in de vrouwelijke garde,
is er een opkomst in het jagen. Ik zou bij God niet weten hoe het door het komt, maar ik heb volkomen gelijk. De jeugd en met name de vrouwen vindt de jacht ook leuk op dit moment. Ik weet niet hoe dat ligt, maar het klopt wel wat gezegd. Misschien dat een argument is dat in ieder geval het vlees wat ze dan opeet, dat het in ieder geval naturel is. Dat er niet allerlei fabriekstoestanden met gebeurd zijn. Ja, en wat je daar zegt, dat is nu een heel goed punt. Vind ik althans een heel goed punt. Het is een eerlijk stukje vlees. Het heeft een eerlijk leven gehad. En als je dan met een slager gaat over praten, een beest wat geslacht wordt in een slachthuis, die hebben stress, er zit adrenaline in. En dit beest wordt op een onverwacht moment gedood. En dat is een eerlijk stukje vlees en dat proef je. En kennelijk wil de mens in deze tijd toch iets meer genieten, iets meer neugden van het leven. En ja, misschien dat het doorin zit, ik weet het ook niet, maar ik denk dat het allemaal meespeelt. Wildenees, heb je dat dictionary? Ja, eens per jaar eigenlijk. Hè. Eens per jaar wordt gejaagd op het goot voor de wildstand te beheren. Ja, en wat is dan mooier om te zeggen? Die dieren die dan geschoten werden op het eigen terrein, op het eigen goot, om die dan ook in de eigen keuken te verwerken. Dus vandaar dat we eens per jaar het jachtdiner, het wilddiner houden. Ja. En heb je dan een soort eigen terrein wat je op kunt jagen of wie werkt dat? Ja, het landgoed van Villa de Prozij is een aantal hectare hoe gewoon ook eigenlijk ons eigen wild op lijf. En daarnaast loopt de jacht door tot aan Kasteel Rivieren en alles ertussenin is eigenlijk één groot jachtgebied hoe en dan gejaagd wordt door onze jager. En welk wild komt hier voor? Fazanten, hazen, maar ook wel eens een ree, kwartels. Dus het kleiner wild, we hebben geen grote zwijnen of zo gehad. Ja. Maar door de bossages en alles die overal stonden, klein wild. Veel veel.